ik word er een beetje zenuwachtig van. Want je zou maar niet eens een Piet in de studio zetten. Een echte perspiet. Jazeker. Ja, zeker. Want Freed is in het winkelcentrum van Dan Wort een cadeau-inzamelpunt pleegt door Lions NOF. Onder mij 23 november onsteende beziek je de Lions zo volle mogelijk na je Sinterklaas cadeaus en donaties op te heljen voor voedselbanken in de regio. Via de speciale donatielink www.lions.nl/doneren kun je een financiële bijdrage doneren. Ook is het mogelijk om jouw cadeaus in te leveren op de Grote Breedstraat 4 in Dokkum. Nou ja, en zoals ik al zei, in de studio zitten nou een perspiet en Tjerk Pieter de Vries. En zij kan dus heel wat meer vertellen over deze mooie actie. Ja, waar zal ik beginnen? Tjerk Pieter, deze actie. Waarom is dat nodig? Dan had je natuurlijk een heel soort al verteld, Janneke. Ja. Maar wij zeggen gewoon nog steeds dat er zijn natuurlijk een heel soort mensen nog steeds afhankelijk van de voedselbank. En het is net zodat die daar alleen natuurlijk voor de boodschappen komen. Maar die band die had natuurlijk al jaren wat minder. Dus die kan ik net van de Sinterklaas verwacht je dat ze dan heel veel cadeaus krijgen. En daarom hebben we eigenlijk als Lions nog even een actie inzet al een paar jaar waarom. Om cadeautjes in te zamelen. Zodat eigenlijk die band een cadeautje kan krijgen met Sinterklaas. Ja, en toen zei wie deze actie rint al een paar jaar. En zul je hem de neet ek heger worden of bloot het wat gelijk? Nou, wij zeggen wel dat tijdens corona er meer gezin afhankelijk wien van de voedselbank. Dus dat er in wel iets waarom. Maar er bloot nog steeds echt een hele prutte meesting afhankelijk van die voedselbank. Ja, dat is eigenlijk wel schrijnend, hè? Dat het toch nog heel iets nodig is. Klopt inderdaad, ja. Dat is best wel heel erg nog dat er zoveel mensen in onze gebied afhankelijk zijn van die voedselbanken. Ja, en wie krijgt de actie rint al een skof, maar hoe ben je hem als Lions in contact kwam met de voedselbank? Is zij met hem kwam of is het correct doorzom? Wij zijn als Lions eigenlijk altijd actief al ontzieken naar goede doel, waar wij iets van dwang kennen. En zo zijn wij net al in bezig voor die voedselbank, maar natuurlijk ook voor volle meer stichtingen en acties waar wij heel veel inzamelen. En zo hebben we de bateentjes reeds bijvoorbeeld mijn Koningsdag altijd. Dat doen we het wel eens voor stichting altijd doen. Maar ik heel vaak klap je die stichtingen bij u zo van, goh jongens, wij hebben wat nodig, kun je misschien helpen? En nou ben ik al net zo lang bij de Lions dat ik weet hoe dat met de voedselbank hier is. Maar ja, volgens mij doen we dit al, ik weet niet zo lang, misschien dat perspiet dat weet. Nou, minimaal al 4, 6 hier. Ja. Want net alleen meest van de Lions door mij, maar dus ook Pieten en Sinterklaas wordt partners van de Lions. Ja, zeker. En Sinterklaas komt ook inderdaad. Ja, die vindt het heel belangrijk om altijd even te komen. Dat is een heel belangrijk moment. Ja, en zeker. En hoe zei Sinterklaas komt ook even die komt echt in Dan Wort, in het winkelcentrum? In Dokkum. Nou moet ik even links zijn of wie ik in Dan Wort komt. Nee, we komen al in Dokkum. Ja. Het water 4 uur, weet je er. En tenminste, daar komt Sinterklaas. De Pieten, die ben er nou al. Ja. Perspiet is je nou al. Nee, ik kan net op 2 pakken tegelijk natuurlijk. Nee. Haasten helemaal bij mij waarom die daar komt. Ja. En als er dan meestal meer natuurlijk een cadeautje dan daar graag doneren willen, dan kun je dat brengen. En dan kun je daar een perspiet mee op de foto. Zeker. Hè. We hebben van alles lekkers in Dokkum. Dus, ja, en ik zeg, je haast ik al een poeder met lekkere piepen nu erin. Ja, lekker. Zeker. Nou ja, ik denk dat daar snel nog even strooien. Nou ja, strooien, ik weet net. Mij net meer strooien, nee. We lezen het altijd keurig delen of dat in de handjes. Oh, shit. Ja. Voedselvoorspelling, maar we net weer hebben. Nee, dat is zo. En de doggen ook leerlingen van Pro Dokkumai. Kist daar wat over vertellen? Zeker. Een broer van Kammer, die zit ook bij de Lions, die is lid bij ons. En hij is directeur van Pro Dokkum. En zij hebben we hem eigenlijk vragen van binnen leerlingen die het misschien dus helpen kunnen om zijn inzamelpunten te maken. Dus die had die bak inderdaad maken die in Dan Wort staat. En ik ga stiekem al even spiek juster.
En die bak ziet al haast helemaal vol met cadeautjes. Dus het gaat hartstikke goed werden. Dat is heel goed om te jaren. Hè? Dat meesken toch, meesken van meesken, dingen voor elkaar oerha. En zo'n actie, je hem samen dat in. En hoe gaat het dan in zijn werk? Kind ouders, gezin, klop je bij de voedselbank om en zeg van nou, wij willen eigenlijk cadeautjes van Sinterklaas. Nou, die cadeautjes die we samen waren, gooien we al hier eigenlijk een hele grote bult aan het einde van de dag. En dan hier vannacht de Pieten heel druk weer aan de slag, omdat de sorteren per leeftijd. Bliksem. Hij had het heel druk maar. Maar hem net niet vergeten, ja? Nee, zeker niet. Trutte cadeautjes. En dan brengen wij dat mandje samen met de Pieten naar de voedselbanken. En die zorgen ervoor dat het terug te komt bij de gezin die het nodig had. Ja, want het mooie wat ik nog wel. Vader hier vinder ik wons. En dat zullen we eigenlijk elke keer voor wij dat toch ben. Maar hij en mem komen die afhankelijk binnen van de voedselbank. Die toch even daar komen en zeggen: dankjewel, we vinden het zo mooi dat je mee wat brengen. Ja. Dus ik die meesten ben natuurlijk uiteraard hartstikke welkom van je. Ja, en je sorteert alles op leeftijd, neem ik aan. En dat wordt dan per leeftijdscategorie keer meesken onjaan van nou, ik heb een zoon of een dochter van 5 of 6 of 3 of 2. En dan kiezen ze cadeautjes. Kiezen dat zelf uitziekje of krijgen ze dat mij? Nou, dat wordt eigenlijk al in pakketjes kleerzet van die gezin. En dus dat wordt al helemaal uitzocht. Ja. Nou, Tjerk Pieter en Perspiet. Jim zult wel hartstikke druk ha. Ik wil je in ieder geval heel erg bedanken voor het komen naar de studio. En een hele protte succes met al het inzamelen en uitzieken van al die cadeautjes. Nou, je hebt toch heel goed werk. Dank je wel. Je merkt bedankt dat we hier even komen mochten. Ja, dank je.